Ja, Want je hebt ook een hele bewuste strategie. Dus hoe heb je meerwaarde in het schap? ja. Maar hoe val je op in het schap? Daar heb je ook heel bewust over nagedacht. Ja, kijk, als je naar de verschillende schappen kijkt in de supermarktketens, dan zie je vaak dat duurzaamheid iets moderner wordt gepresenteerd. Dus dat mensen, als ze iets met duurzaamheid willen, vallen voor iets wat qua design extra opvalt. Ja, Je kunt denken aan Tony Chocoloni, maar je ziet ja, vervolgens dat een Lidl en een Aldi en misschien ook wel Albert Heijn in kleurstelling ook van de duurzame repen weer voor ja, opvallende verpakkingen kiezen. Je ziet hetzelfde met de Flower Farm, met de palmolievrije margarine, een ja, zwarte verpakking tussen de ja, blue band, hè? Dus tussen de boters. Dus op die manier hebben wij natuurlijk ook nagedacht van hoe kunnen wij opvallen in dat schap. Want als we hetzelfde doen als de anderen, dan weten we in ieder geval bijvoorbeeld dat het een mislukking wordt. precies. Hè, nu weten we het ook niet of het gaat lukken, maar je hebt in ieder geval een strategie gekozen die zou kunnen leiden tot een succes. Nou, Ja, wat we gedaan hebben, is dat onze verpakking voor de plakken die nu bij Plus landelijk in de schappen liggen, die zijn paars. ja, En niemand heeft die kleur. En, nee. ehm en daar staat dan ook nog eens op, de beste kaas van is dan doorgestreept voor de wereld. Ja, Dus daar precies. uiten we ons weer van, nou ja, als je ons koopt, dan doe je daar aan die beweging doe je mee. Ja, dus we Dus moeten zoeken naar paarse kaas. we Nou ja, de moeten de paarse Pasen kijken, verpakking. precies. Ja, dat is mooi toch? En, Ja, perfect. ja, en de stukken die zijn iets minder opvallend, maar we hebben wel een heel, ik vind wel dat we, ja, sorry, mag je ook ergens trots op zijn, toch? Ja, je Ik mag er vind dat heel we gewoon een trots op hele mooie zijn. verpakking hebben. Ja. Ja, En dat er vind ik zijn we ook. best wel grutskop op zijn Fries, zeg maar. Ja, ja, precies. Gruut is dat in het Ja, dat is Limburg. ook een Dat lijkt Limburg, wel hè? een beetje. Ja, ja. Maar ik ben import hier, dus Oké, ik kan het oké, niet goed ja. uitspreken. Ja. Ja, nou ja, ik vind het heel erg tof, want je bent dus een bodemkundige. Je bent een enorme drive voor duurzame zuivel, maar je bent ook echt een Ja. marketingman in hart en nieren. Was je dat altijd al? Of, Ja. Nou, ik heb een enorme nieuwsgierigheid op dat vlak. Dus ik heb altijd, al jaren zit ik te kijken naar dat schap. Wat komt er nieuw in? Ehm, en wat gaat eruit soms, maar wat komt er nieuw in? En hoe ziet dat eruit? En waarom is dit dan nu op deze plek gekomen? Dat doe ik bij eieren, ja, dat doe ik bij verse zuivel, maar dat doe ik ook bij chocola en koffie, want ja, dat zijn toch ook de dingen die ik heel graag lust. Eh, beroepsdeformatie is het ook wel een beetje. Ja, ik heb ook natuurlijk nog bij Solidaridad gewerkt, hè, dus echt in die internationale ketens gewerkt, zuivelprogramma's gedaan in Afrika en Azië. Dus die wereld ken je. Dus dan, ja, voedsel en hoe dat geproduceerd wordt en hoe dat dan zit, dat is iets wat mij al heel lang triggert en waar je dus ook steeds meer van weet. En dan ga je haakjes maken op een gegeven moment. Hè, van dan zie je wat een ander merk doet en denk oh, dat is goed. Alleen, ik zie dan Flower Farm natuurlijk ook op billboards langs de snelweg. Je begint overal op te letten. En dan denk je, ja, dat zijn hele grote budgetten. Die hebben wij bijvoorbeeld dan weer niet. En dat, nee, maar op de verpakking heb ik heel goed gekeken naar van ja, je moet iets extreem anders doen. ja. Daar begint het mee. Ja. Ja, ontegenzeggelijk en opvallend. Het moet Ja. gewoon, dit is de Frieske, daar kun je niet Ja. omheen. Ja. Ja, Ja, of eigenlijk dat ze in de winkel soms misschien je naam vergeten zijn, maar dat ze zeggen tegen degene die het in de schappen legt, zegt ze ja, die lekkere kaas met die paarse verpakking. ja, Weet je, precies. dat moet blijven hangen. Die Ja, naam de Frieske is, dat mogen ze ook onthouden, maar eigenlijk gaat het daarom. ja, de paarse verpakking. Dat gevoel en het kunnen omschrijven zonder de naam te kennen, dat is eigenlijk wat je wilt achterlaten bij zo'n verpakking. Ja, nou, maar dat doe je echt fantastisch. Je website is anders dan andere sites. Het Ja. verhaal wat je vertelt is heel erg anders. De grutto in het logo of Ja, de grutto die je ook gebruikt. en toch worstel ik ook wel, want de mate van activisme zal niet iedereen aanspreken. Dus je moet daar wel de balans in vinden. Als je Ja, Mogi koffie hebt, die doet het heel activistisch. Guido van Staver, ik vind het ook mooi wat ze doen. Maar is dat succesvoller dan bijvoorbeeld wat de koffiejongens doen? ja, Die wat meer op de tussenweg zitten, die in die zin ook commerciëler zijn. Ehm, en nog beter luisteren waar de klant op inhaakt, zeg maar, of wat de ja, klant belangrijk vindt. Ehm,
Nu zijn we natuurlijk ook met social media zo bezig, maar goed, daar gaan we het zo wel even over hebben. Maar daar leer je ook wel weer heel veel van waar mensen op, dat vind ik het mooi nu, van waar mensen dan op inhaken. Ja, En wat ze belangrijk vinden. En want dan kun je daar ook meer mee doen in je uitingen uiteindelijk. ja. Maar Ja, zoals want je je mij runt nu allerlei ziet, kleine ja, experimenten. ja. Ja, Maar zoals je nu menu ziet staan op de homepage van de website, daar hebben wij nu ook discussie over. Is dat wel, dat is gewoon een beetje misschien wel, is dat wat je wilt laten zien op dit moment, zeg maar? Of moet het toch even in eerste instantie over kaas gaan en daarna dit verhaal te vertellen? Hè, ja, dat zijn afwegingen wel, ja, waar we het er samen over hebben. En ja, dus je moet continu bijschaven. Ik zie ook ja, dat andere merken, ik let bijvoorbeeld heel erg ook op wat de koffiejongens doen, die zijn continu aan het schaven in ja. hun uitingen. Ja, en Dus kijken dan, wat levert het op en wat ja, moet ik nu ja, vertellen ja, en op welk kanaal moet ik wat vertellen. ja, Ja. ja. Run je dan ook 2 verschillende homepages of zo? Dat je de ene wel met een toeter Oh, hebt dat en is de wel een goed andere niet? idee. Ja, die ga ik meenemen. Ik zou het Dat gewoon doen we. testen, want je weet het niet. Ja, Ja, je dat moet is gewoon wel. AB-testen. Ja, Ja, ja. fantastisch. En je zegt Ook wel we. een inspiratiebron is bijvoorbeeld Nederland wijn. Oh ja, Hè? Maar ook daar zie ik dan de etiketten heel anders zijn in de Jumbo, want daar zijn ze ook te koop, dan wel wat je op de website kunt vinden. ja, Met wijn kun je dus nog eens wat switchen in samenstellingen, dat kunnen wij minder met kaas. Maar ja, daardoor heb je, ik vind wel dat ze altijd hele mooie flessen hebben. En tegelijkertijd ja, is het ook biologisch, maar die doen het minder doen wel iets aan activisme, maar zetten dat niet centraal. Dus nee, op die manier zit ik naar allerlei merken te kijken, die ik zelf ook consumeer, zeg maar. ja, Die een eigen verhaal willen vertellen. En hoe doen ze dat dan? ja. Ja. Ja, en ik denk dat je ook moet loslaten dat je alle consumenten in één keer kunt bereiken. Weet je, je hebt 6 miljoen liter melk en er wordt 14,2 miljard kilo melk Dat is ook. geproduceerd. Dus uiteindelijk gaat het erom dat je die doelgroep, die 6 miljoen Ja. liter of kilo afneemt, die moet je in eerste instantie meekrijgen. En dan verleg je de norm weer. En hup, 20-30% bovenop. En weer, en groter. Nee, En dan is het vraag. maar dat ben ik Ja, met je eens. Je moet ja, 100% achter je boodschap staan ja, en die ook vertellen. Alleen, hoe je dat vertelt, ja. dat is natuurlijk de kunst van marketing. Ja. Ja. Ja, en het is ook zoeken wat slaat aan. We hebben ook zelf wel eens dat je, en ik vooral, ik ben gewoon een nerd puur zang, dus dan wil ik het weer te moeilijk maken. Terwijl als je het versimpelt, dan heb ik het idee dat de boodschap niet helemaal compleet is. En toch snapt iedereen het in één keer. Ja. Ja. Dus het is ook zoeken van waar slaan Maar mensen op aan en dat moet welke ik dus ook niet zelf doen. Nee, want je hebt een team. Dus Ja. je hebt, Ja. wat je zegt, je hebt een klein team dat het de Frieske, de kaas Operationeel. Ja. maken en zo laat je door anderen doen. Maar, Ja. maar wat is je team? En wat is jouw marketinggeheim? Met welk clubje doe je dat? Nou, eigenlijk doe ik dat intern met één persoon die mij helpt en support geeft op marketing. Maar wij leunen op freelancers en een klein ICT-bedrijf in Dokkum. Ja, Dat is Refresh in Dokkum, kan ik ook wel even noemen, Tjerk, Pieter en Robin. Waar wij heel prettig mee samenwerken. En waarom? Ehm, Het zijn jongens die tijdens hun studietijd al spullen kochten ergens en dan verkochten op bol.com. ja, Dus er zit ja, ondernemerschap in, ze snappen je. ja, Daarnaast willen ze continu heel snel acteren. Dat is ook heel ja, belangrijk bij online marketing, dat je heel snel acteert. Dus je kunt hele mooie, robuuste, strakke, sterke ICT-systemen bouwen. En vervolgens zit er een traagheid in, waardoor je uiteindelijk niks extra's gaat verkopen. nee, En dus het is zoeken ook van die balans. En dat is ook waarom wij nu een hele prettige samenwerking met hen hebben. Ook dat het ja, energie geeft aan elkaar, zeg ja. maar. Hè. Dus Het ik zijn ook merk dat leuke zij het heel jongens. top vinden om voor ons, om voor de Frieske te werken en daaraan mee te doen. En ook met ons, zeg maar. En tegelijkertijd, dus dat voel je gewoon. En tegelijkertijd betekent het ook veel voor ons. Daarnaast werken we met Elise en Niels. Zij doet eigenlijk, schrijft heel veel, hij doet wat aan vormgeven. We hebben meer vormgevers voor verpakkingen, heb ik weer een Ja, andere vormgever. Ook een hele mooie samenwerking. Maar wel, we hebben dus eigenlijk een heel mooi netwerk van professionals om ons heen. Nou, ja, als het dan gaat om de copy, als we het over social media hebben, dan werken we heel veel met Elise en Niels. En zij zijn freelancers en ze kunnen, ook zij vinden het heel mooi om voor ons te werken. ja, Dus het begint uiteindelijk toch wel met die passie voor waar je mee bezig bent. Dus ja, ook als ik het aan jou uitleg nu, ik vertel niet het verhaal van een ander.
Nee. Vooral mijn eigen verhaal. Hè? Dat is al, dan hoef je je niet in allerlei bochten te wringen. Nee. Je vertelt gewoon wat je bij je hebt. Ja. Voor Elise en Niels is het zo dat zij heel veel affiniteit daarvoor voelen. En, en Elise schrijft gewoon heel snel, vanuit dat hart zeg maar, schrijft zij heel snel teksten voor ons. En dat is wel heel fijn. Ja. En Niels weet daar hele mooie beelden bij te maken. Ja. En voor de socials dan met name, tot nu toe. Dat is een heel mooi groepje mensen die we... Daarnaast werken we nog met veel andere mensen hoor, in die keten natuurlijk ook, maar ook bij marketing. Dus zoals die verpakking is weer ontworpen door 2 andere mensen. Ja. Maar je hebt gewoon je specialisten om je heen die jou helpen en die jou souffleren. En jij kunt het op hun afvuren, alle ideeën, en zeggen van zouden we hier iets mee kunnen? En dat is gewoon denk ik ijzersterk. Ja. En je zegt ik test ook. Dus je zei het leuke met de socials en de campagnes die we doen is dat je iets lanceert of je hebt campagnes lopen en je krijgt iets terug. Er wordt wel of niet op geklikt. Of, kun je daar iets meer over vertellen? En wat je hebt ontdekt? Nou ja, kijk, we hebben 3 campagnes, 3 verschillende campagnes lopen. Hè. Ik denk dat het goed is om daar even mee te beginnen. We hebben een campagne lopen die is in Friesland. En die roept mensen op om naar de winkel te gaan om het daar te kopen. Want er zijn hier op heel veel plekken te koop. En als ze er niet liggen, aan de winkelier te vragen van... ik ben op zoek naar de Frieske, heb je dat ook? Hè? Ja, dus je wilt lekker chauvinistisch. Gewoon in Friesland koop je de Frieske. Ja, je wilt op elke straathoek te koop zijn. Geen discussie. Je wilt er voor elke Fries zijn. En, nou, daar heb je natuurlijk een campagne voor. We hebben een campagne voor de pluswinkels. Nou, dat doen we dan op spot. Dus dat betekent dat wij van de 400 winkels 200 winkels geallockeerd hebben. En een kilometer daaromheen doen wij deze campagne. Ja. Dus daar doen we een cirkel omheen. En dat spreekt je natuurlijk aan, Melanie. Dat is de manier om consumenten rondom een verkooppunt te enthousiasmeren voordat ze de winkel instappen. Precies. Maar niet alleen de consument die ziet die social media, maar degene die de kaasassortiment of de kaas in de schappen legt en ervoor zorgt dat dat er ook in blijft, en die soms ook de keuze maakt of het er wel of niet in blijft, die ziet het ook. Ja, het is ook beïnvloeding van die persoon. Ja, het gaat dus om maar we hebben te maken met een keten van beslissers. Het is niet alleen de consument. Het is ook die category manager van die retailer. Het zijn tot en met degene die het in de schappen legt, tot en met de ondernemer van deze winkel, tot en met de shopper en de consument. De shopper en de consument zit natuurlijk ook nog verschil in. Ja, precies. En dus er is een hele keten van beslissers voordat jij uiteindelijk op die tafel belandt en op die boterham. Ja. Dus dat vind ik interessant. We weten natuurlijk nog niet wat de impact daarvan is. Maar, want we zijn daar nog maar net mee begonnen. Maar dit is eigenlijk de pluslijn. En dan de derde lijn is dat wij onze online verkopen stimuleren in de Randstad. Ja. Dus dan heb je het over de want je hebt ook een kaasabonnement. En je kunt de kazen ook op de website van de je kunt het los bestellen in kaas. Maar ook we hebben cadeaupakketten. Nog wat andere attributen erbij, zeg maar. En je kunt er een kaasabonnement afsluiten. Waarbij je gewoon 1 keer in de 4 weken of 2 weken een bepaalde pakket krijgt. Zodat je nooit zorgen hoeft te maken over smakelijke en duurzame kaas gedurende het jaar. Ik denk dat ik voor mijn kerst krijg ik mijn stok alde weer binnen. Dus Ja, en die kan zelfs in de brievenbus. Dus we hebben platte stukken, dus je kunt kiezen voor een plat pakket, noem ik maar even, en die valt in de brievenbus. Dus op die manier hoef je er ook niet voor thuis te zijn. Maar dat is we hadden dat eerst alleen maar en toen bleek toch dat er een hele grote groep gewoon wilde een grotere doos. Nou, klaar dan. Ja. Dus dat is ook een beetje... ook goed nieuws. Maar maar het is wel, wat wel mooi is dat mensen daar toch verschillend op reageren. Dus je ziet toch echt dat kaasvormpje waar wij dan een pompenblad van gemaakt hebben in die uiting van social media in Friesland, gewoon meer wordt aangeklikt. Ja. Dus dat chauvinisme, iets van onszelf kopen uit de eigen omgeving, dat is echt een trigger. Ja, echt een trigger. En je ziet dan dat Meta in dit geval daar dus meer op gaat sturen dan vervolgens om die dan ook meer in te zetten. Ja, wij zien het terug in onze campagnes dat je een lokale, dus alle winkelpunten, en daar verwerken we dan de ondernemer in. En de foto's van de bekende ondernemer die zij dus kennen, daar wordt gewoon meer op geklikt. Als het niet een foto is van alleen maar een merk, maar iets herkenbaars. Ja. Ik denk deels chauvinistisch in jouw geval en deels ook gewoon menselijk. Ja. Dat je van, die ondernemer die ik ken, daar kom ik altijd. Tuurlijk like ik dat, tuurlijk reageer ik daar even op. Ja. Het is gewoon heel menselijk.
Ja, dus daar doen wij nog te weinig mee, moet ik zeggen. Wij moeten nog meer de mens ook centraal stellen en kijken wat dat doet. Ja, Dus dat kan ook, maar dan moeten we hele goede foto's hebben. Dan moet je daar beelden bij maken of eventueel ja, filmpjes. Dus we zijn eigenlijk nog maar net begonnen. Maar als we het over duurzaamheid hebben, is dat ook wel zo'n ding. Want ik hoop meer te weten te komen welke thema's mensen eigenlijk echt belangrijk vinden. Wij ja, vinden heel veel belangrijk. ja, Maar is dat ook waar die consument dan op zit te wachten? Wil misschien wel alles meekrijgen, maar legt de focus misschien wel bij dierenwelzijn. ja, Dat, perfect. daar Ja, lijkt het nu naartoe te gaan. ja, precies. Terwijl Dus ik niet de zelf, boodschap. ja, Ja, terwijl ik het concept ook wel opgezet heb voor die dierwaardigheid. ja, Maar bij mij als bodemkundige is dat bij de planeet begonnen. ja. Grappig, hè? En dus, Ja, en je kunt ook nog misschien wel verschillen in regio gaan zien. We hebben echt ja, verschillen gezien, bijvoorbeeld op de huidskleur van modellen. En dat je in sommige, als het gaat om kleding bijvoorbeeld, of ja, brillen of zo. En dat je ziet, in sommige regio's zie je dat de witte modellen of de zwarte modellen beter, zeg maar, ja. presteren. Dat En willen we ik niet, kan maar het me is wel zo. Ja, ja, mensen willen ja, gewoon iets herkenbaars ja, zien. En de diversiteit en de samenstelling van een gemeente of een wijk of zo, dat heeft ja, dus ook invloed welke beelden daar je wil laten zien. ja, Dus ik kan me best voorstellen dat je in de Randstad uiteindelijk op hele andere thema's de ja, advertenties moet laten zien dan Limburg bijvoorbeeld. Ja, ja. Maar goed, er ja, is ook nog een verschil in de communicatiestijl die ik op LinkedIn heb. ja, Waarbij ik eigenlijk een veel urgentere boodschap heb naar beslissers in die voedselketen. ja, Van het kan anders en het moet anders en het kan anders als je met ons gaat werken, bijvoorbeeld aan inkoop. precies. Ja, En daar wil je natuurlijk ook de positieve verhalen wel laten zien van waar je slaagt, vanuit je bedrijf geredeneerd. Maar als we naar de consument gaan en de social media, dus via Instagram en Facebook, dan zit er natuurlijk ook veel meer humor in. ja. Hè, en ook dat is natuurlijk dan heel belangrijk. Van, Ja, en het is snackable content. Het is kort, ja, krachtig, 8 ja, seconden, that's ja, it. Ja, ja. Dus je wilt ook dat die glimlach aan de andere kant ontstaat, zeg maar. Want ja, mensen willen uiteindelijk gewoon blij worden van jouw kaas. En niet ja. zwaarmoedig. Hè? Nee, dat klopt. Dus dat is natuurlijk ook een waarschuwing naar mij. Want ja, ik zit er wel soms wat zwaar in. Dat ik denk van, goh jongens, er moet nog zoveel gebeuren op deze aarde, noem ik het maar even. Want dat is de cirkel van betrokkenheid, zeg maar. Ja, Dus ik moet dan altijd weer terug naar die cirkel van invloed. Ja, hoe gaan we ervoor zorgen dat wij vanuit ons stekkie, vanuit ons stuk in die discussie, onze rol kunnen spelen. ja, En dat hoort natuurlijk ook wel een beetje bij deze tijd, vind ik, van... nou ja, er is natuurlijk heel veel verwarring in de voedselwereld. Natuurlijk niet alleen, maar juist ja, ook in de hele samenleving. En dat mensen op zoek gaan naar iets waar ze wel houvast aan kunnen krijgen. En dat is eigenlijk ook wel wat je soms ook met kaas kunt bieden. Het klinkt wat moeilijk, het ja, klinkt wat groots allemaal, maar ja, het is wel... Ja, we moeten wel die onderstroom van onrust, dat triggert me wel van hoe je daarop kunt aansluiten. Wat dat dan ja, is, wat mensen dan als behoefte hebben. ja, Ik las ja, laatst ook snap een ik. stuk over de hospitality, zeg maar. Dus over mensen die in de food service wereld Hotels, ja, zitten. ja, En die zeggen ook van ja, dat de Roaring Twenties komen deels dan terug. Hè? Dat mensen ja, zich wat terugtrekken, zich eigenlijk even afkeren van de moeilijke materie, zeg maar. En dat wil je uiteindelijk niet. Je wilt nee, uiteindelijk dat mensen wel betrokken blijven, maar gewoon hun ding daarin doen. Hoe klein ja. die soms ook is. Hè? Ja, maar het is ook Nou, zo complex ja, ja, als je denkt een goede keuze te maken en dan blijken er allerlei neveneffecten aan te zitten ja, die weer ongunstig zijn. Dus het is als consument ook heel moeilijk. Daarom is het ook zo fijn dat je gewoon kiest paars in het ja, supermarktschap. Dat is gewoon een goede keuze. ja, Ja, nou, ja. dat maakt je ook heel gemakkelijk dan. Ja, dat baant Ja, verparen, zeg maar, in een route die je soms nog niet weet waar je naartoe moet. Maar dat zijn dan keuzes waar je van denkt, nou, ja, dat lijkt het goede pad. Het lijkt het goede pad, zeg ja. maar. Ja, ja. En als je nu, want je bent 8 jaar bezig, 7 jaar op de markt. En als je dan kijkt naar, wat zijn de 3 marketinglessen die je hebt geleerd? Wat zou je anders doen? Of wat zou je eerder doen bijvoorbeeld in hindsight, als je Nou, die eerste terugkijkt? jaren waren eigenlijk niet zo bedoeld, maar het was niet zo bedoeld, maar uiteindelijk waren dat experimenteerjaren. Ja, Ik werkte daarnaast gewoon nog 50% van mijn tijd bij Solidaridad. Dus ik was daar deeltijd mee bezig. Wat ik ervan geleerd heb, is dat speciaalzaken in Nederland eigenlijk niet zitten te wachten op duurzaamheid. Klinkt raar, hè? oké. Ja, Dus dat het was was er eigenlijk echt de een markt waar ik me niche eerst op markt. gericht heb. Dus ik had een wat traditioneel merk ontwikkeld, De Vrieske.
Heel Fries, duurzaam, wat paste in die wereld, zeg maar. En dat sloeg niet aan. Ja. En toen kwam ik uiteindelijk ook wel tot de ontdekking van het vertrouwen van de consument gaat over de toonbank in dit geval. Er staat iemand achter waarvan je denkt, die man heeft er verstand van, dus het zal wel goed zijn. Dat gebeurt op de markt, dat gebeurt bij de speciaalzaak, maar het heeft tot effect dat er in die wereld relatief weinig duurzame kaas wordt verkocht. Ja. En dat is iets waar mensen denken, dat meen je dat? Ja, dat is echt zo. Ik zou ook echt bij de duurzame kaas verkocht, maar veel minder dan in de supermarktketens, waar ze veel meer erop af worden gerekend. Dus de beslissers, die moeten en willen er wat mee, want ze moeten erover rapporteren naar Brussel. Ze liggen op de meetlat van de maatschappelijke organisaties. Ze hebben allemaal echt MVO-programma's waar ze binnen mensen ruimte krijgen om het in te vullen. En die mensen nemen die kans dan ook, want die willen er graag wat mee doen, maar krijgen de ruimte ook doordat die druk van buiten er is. Ja. En dus ik zie die beweging daar veel meer, maar dat betekent wel dat je met je merk heel anders moet kijken. En toen kwam die. Toen kwam Sikko voorbij, een vriend van een vriend. En inmiddels ken ik mezelf ook heel erg goed. En zei ik, Trines, ik zie je liggen in de winkel. En ik hoor jou. En het is niet hetzelfde. Oh. Ja, dus ze zegt, als ik jou hoor, dan wil je echt dingen veranderen. En als ik jou in de winkel zie liggen, zie ik dat helemaal niet terug. Ik zie een label die te veel wil vertellen. Wat te Fries is. Et cetera, et cetera. Dus toen zijn we aan de slag gegaan. En toen is dit nieuwe, zeg maar, ook dit nieuwe logo, is daaruit ontstaan. Ontstaan van dat je je veel eenzijdiger op duurzaamheid gewoon moet presenteren. En de Frieske is eigenlijk, dat is er ook. En dat versterkt alleen maar dat duurzame verhaal, omdat je ook nog authentiek bent. Ja. Maar die duurzame missie moet je centraal stellen. En die moet je vertalen naar hoe alles eruit ziet. En dat heeft geleid tot een totaal nieuwe uitstraling. Ja, focus en gewoon op de kern van waar je voor staat. Ja. En waarom deed ik het? Omdat ik weer, dat zit een beetje in mijn natuur, ondanks dat ik misschien niet zo overkom, hou ik overal rekening mee. Ja. Ook met partners, over hoe mensen in de zuivel naar je kijken, hoe vrienden. Ik hou te veel rekening nog met wat mensen dan van je vinden als je iets op een bepaalde manier doet. Ik kom niet uit een activistisch gezin, meer orthodox eigenlijk. Ja. Dus dat is dus ik heb dat wel in me. En ik vind ook dat we er echt wat mee moeten doen. En je wilt soms ook wel tegen die bierkaart, je wilt er iets tegen doen. Alleen, dat kwam er niet uit, omdat ik daar dan toch wat gêne over had. En hij heeft me daar overheen getrokken. Dus je moet gewoon laten zien wie je bent en waar je voor staat. En dat geldt voor mij met mijn kaas, maar dat geldt misschien wel voor ons allemaal. En dan zouden we een heel ander gesprek krijgen in de samenleving. Toch ook van, dat je naar de kern gaat van wat je echt belangrijk vindt. Ja, dat je ergens voor durft te staan. Ook al krijg je daardoor mensen soms een afwijzing. Ja. Nou ja, als mensen dat voelen bij ons merk, vind ik het ook prima. Dat zit heel diep, dat zit natuurlijk veel dieper. Maar als mensen dat voelen en ze voelen zich daardoor aangesproken, dat ze denken, ik kan daarmee een stukje kopen waarmee ik laat zien dat ik ook anders wil zijn of andere dingen wil doen. Ik heb dat is ook waarom heel veel chefs, we hadden het daar net over, toch bij je instappen en zeggen van, waar je mee bezig bent, dat moet doorgaan. Precies, exact. Het zijn niet activistische mensen, het zijn allemaal mensen die maar die wel sympathie hebben voor waar je mee bezig bent. Dat zijn geen activisten, het zijn mensen die soms gewoon, de een wat meer dan de ander, maar soms gewoon echt ruim in het geld zitten. En die dan ook heel graag willen helpen. En dus er zit heel veel kracht in de samenleving, zou je ook kunnen zeggen. Dat geloof ik ook. Ja. Maar de mensen moeten geactiveerd worden. En ik denk dat vraagt wel om een duidelijke boodschap. Als het te versplinterd, verspreid is, dan gaan mensen niet in actie komen. Nee. Ik snap je. Dus dat zijn ook wel weer nog wat nieuwe gedachten in onze communicatie. Van hoe kun je nog meer die familie creëren, eigenlijk om de Frieske heen. Die nog meer kan participeren op je inhoud. Die al meedoen in je sharefunding, maar kunnen kopen, je kaas kunnen kopen. Maar die ook meegenomen kunnen worden in de duurzaamheid waar je mee bezig bent. Of op een andere manier daarin betrokken willen zijn, zeg maar. Dus dat is een zoekrichting van hoe we dat ook aan kunnen boren. Dat kun je niet uit de commercie halen, dus dan zitten we meer te kijken hoe we dat projectmatig kunnen doen, om op die manier dat toch te laden. Wij kunnen dat niet doen uit ons kleine bedrijf, snap je? Ja. Als we nu 20 keer zo groot waren, dan doe je dat er gewoon bij. Maar dat zijn we niet.
Dus, Nee. dus dat pakken we vaak wat projectmatig aan met wat funding van buiten. Maar Ja. ja, daar zie ik wel iets van dat daar nog een behoefte... Maar we moeten daar op zoek naar wat precies de behoeften zijn. Ja. Ja. Want dus je hebt eigenlijk de les gehad gewoon maar dat is denk ik een reis. Je had niet gewoon dag 1 kunnen starten met zo'n duidelijk crisp verhaal, zeg maar. Gewoon heel clear. Dat moet groeien, dat moet rijpen zoals kaas, denk ik. Dan kom je wel Dus op je hebt gewoon het een verschil tempo met... als je het dus inderdaad over crisp hebt, of je hebt het over Flower Farm, of je hebt het over de koffiejongens, of je hebt het over... Dat zijn bijna altijd mensen die al uit het bedrijfsleven komen en vaak een marketingrol hadden. Ja, Dus die worden minder belast door de inhoud. Die daadwerkelijk wat met die inhoud nu doen. ja, Maar bij mij is dat... Ja, dat hindert mij natuurlijk ook wel eens. Dat ik ja. dan te veel Zoek inhoud voor bij me kennis. heb en daardoor Ja, minder... toch, ik denk wel na over die marketing en dat weet je, maar... En daar hebben we het ook net over gehad. Maar soms zou er nog meer focus op mogen. Dat is wel mijn ja, valkuil. Dat ik het aan ja, de achterkant nog weer beter wil doen met die boeren. En daar gaat ook ja, tijd en aandacht in zitten. En dat is hartstikke belangrijk. Maar ja. tegelijkertijd kun je op dat moment diezelfde aandacht niet geven aan extra verkoop of dat de dingen daar goed lopen. Dus het Nee, is en wel, het is geen in zo'n klein squeeze hoor, maar het bedrijf. is wel het zoeken Ja. van balans. Ja. Ja, precies. Maar dat is bij een klein bedrijf altijd. Wij zijn een klein team. Je werkt je helemaal schompen, zeg maar. En als je daar meer aandacht aan geeft, dan valt dat nou niet om, maar dan groeit dat gewoon minder hard. Ja. Dus het is een beetje zoeken. En dat gaat denk ik in de beginfase gewoon met horten en stoten. En dat is volgens mij gewoon zo. Dus accepteren. Ja. Ja, nee, ik accepteer het ook wel. Alleen, Ja, het is niet, je bent daarmee dan minder commercieel, zeg maar. ja, En tegelijkertijd redden we ons er ook al mee. Kijk, het is niet zo dat supermarktketens van ons rijk gaan worden. nee. Want we hebben een hogere kostprijs dan de A-merken. En je wilt niet veel duurder, of je wilt het liefst op dezelfde prijs als die A-merken in het schap liggen. Ja, Dus je kunt wel nagaan dat wij minder budget hebben voor marketing of ja, om supermarktketens te sponsoren, zeg maar, of te financieren of daaraan mee te betalen aan allerlei acties. Dus dat ja, is voor ons best wel een lastig ding. Tegelijkertijd is onze bijdrage ook anders. Onze bijdrage ja, is in dat schap op duurzaamheid. Wij helpen hen ja, aan een positievere reputatie. En dat is veel exact. meer waard dan dat geld. Ja, precies. De supermarkt, category managers en de marketeers bij Ja, de help de Frieske even. maar dat Geef zijn natuurlijk pers niet, gewoon een beetje extra. ja, Ja, dat zijn natuurlijk niet de mechanismen hoe het intern altijd werkt. Dus het is wel, nee. dat vraagt wel gesprekken. Maar het is tegelijkertijd ook een realiteit. En weet je, dan moeten die andere merken maar gewoon wat meer betalen. Toch? Ja, vind ik ook. Ja, en jij bent dus echt, jij gaat jij bent de zuivelindustrie aan het veranderen. Wat is nou, welk ander product verdient nou ook een Catharinus? Ik was aan het denken, de koffie heeft de koffiejongens. Het tandpasta, zeg maar, in de tubus heeft Juice, van die tandpasta tabletjes. Ja. Wc-papier, de Good Roll. Ja. Je hebt de Marcel soap in de zeepen en zo. Maar wat vind jij nou nog wat aangepakt zou moeten worden? Weet je, ik heb onze call wat later gestart, want dit was de moeilijkste vraag in de rij. Ja, Daar zat ik nog over na te denken. Serieus. ja, Dus ik denk van ja, wat doe ik nou? Want je hebt ook nog Joni voor vrouwen, zeg maar. ja, Je hebt nog de Johnny's Cashews, hè, de prachtig ja, concept. ja, Nou, Tony kennen we natuurlijk allemaal met de uitbouw nu naar de andere concepten. Ehm, wat ik wel zie is dat er bij koffie, koffie zie je natuurlijk wel de koffiejongens en Mogi koffie, zie je heel veel online gebeuren. Maar ik ja. zie eigenlijk nog niet, wat is nu dat sterke merk dan in dat koffieschap die Oh ja, daar de boel uitdaagt. ja, En precies. Mogi doet dat natuurlijk wel doordat ze bijvoorbeeld bij Albert Heijn liggen, maar de koffiejongens liggen dan weer daar niet. Zelf heb ik koffie van Dorothy, dat komt gewoon rechtstreeks uit Tanzania. Dat is te klein om in retail te doen, maar het is wel een heel mooi concept. Ja, Ehm, dus daar zat ik aan te denken. En ik zit ook wel te denken, maar daar heb je heel weinig merken. Bij vlees is het natuurlijk wel uitgedaagd door de vegetarische slager. En daarin ja, zie je en Vivera. Dus je ziet dat daar nu natuurlijk wel veel aandacht voor is, ondanks dat dat nog onvoldoende hard groeit. ja, Ehm, en het is in die wereld ook wel heel moeilijk om een merk op te bouwen, omdat het uiteindelijk nog altijd gaat over dode dieren, zeg ik altijd. ja,
Ja, dat klopt. Dus je ziet wel Grutto.com, ik weet niet of je dat kent. Die Nee. hanteren wel wat dezelfde principes als wij. Die zijn veel groter als bedrijf dan wij hoor. Dus dat vind ik ook wel een hele mooi, maar dat ligt ook niet in de retail of zo. Dus ik zie bij vlees en koffie, bij koffie is het eigenlijk raar dat daar nog steeds niet dat ene Dat het activistische staat. merk wat groter Ja. is geworden. Zoals dat bij chocola wel is gebeurd. Maar bij palmolie, of bij palmolievrije margarine met Flauwfarm, is dat heel snel gegaan. Daar heb ik heel veel Ja. respect voor. Ja, Dat vind ik heel knap. Ja, Eh, ik moest daar even aan wennen. De smaak was een beetje anders, maar inmiddels gebruiken we niet anders thuis. Nee, Ja. nee. Maar goed, dus jij vroeg van welke andere... Eigenlijk zie je in het retailschap bij koffie nog te weinig gebeuren. Ja. En nou, bij vlees weet ik niet of die er ooit komt. Nee. Nee. Hè, Ja, maar maar je als hebt we het naar ook. de grote Ja, uitdagingen van de planeet kijken, dan moet er uiteindelijk gewoon sowieso minder vlees geconsumeerd worden. En het vlees wat ja, geconsumeerd wordt, dat moet beter. veel meer voldoen aan de principes die ik in het begin van ons verhaal vertelde. Precies. Ja. En toch kan het wel, want ik denk anders, gaat niet over dode dieren natuurlijk, maar de tomaten. We zitten hier in Ja. Venlo, of ik zit in Venlo en je hebt hier de agro-sector ook groter omheen. En je hebt bijvoorbeeld de Tasty Tom. Dus, Ja. en je hebt natuurlijk in appels, niet hier, maar in het midden van het land, de Kanzi-appel. Dus echt, waarbij een appel was vroeger een appel. Je had de Elstar en zo en dat was het. En je hebt echt wel merken appels, je hebt merken tomaten. En dus ik denk dat er ook gewoon voor producten die wat minder te vermarkten is of zo, ook vlees. Ik denk dat daar wel ruimte is. Ja, maar kijk, bij Kansi, de Tasty Tom, die heeft heel veel last gekregen natuurlijk van de cocktailtomaten. Want de wasserbomben-affaire, dat hebben we al een beetje achter ons gelaten. Dus er is heel veel variatie in tomaten gekomen. Dus Tasty Tom is als merk, ken ik het nog wel, maar is op heel veel plekken al niet meer te koop. De Kansi is volgens mij een appel die alleen bij Albert Heijn wordt verkocht. Wat een merk is, heb ik het goed? Want volgens mij is dat een Albert Heijn ras. Oh ja? Ja. Ik geloof dat ik het ook bij de Jumbo koop, maar ik... Dan weet ik het niet. Dan heb ik het mis. Ja, Maar er zijn ook appelmerken die ontwikkeld worden door een retailer, samen met producenten, zodat die producenten ook zekerheid krijgen. Dus ik zie ook wel merkontwikkeling juist gekoppeld aan retailers. Ja. Dus daar zie je het misschien wel bij de koffie iets meer, maar er zou wat meer wat mij betreft mogen gebeuren nog. Omdat dat toch echt wel een sector is waar problemen zijn. Ja. Dus misschien is nieuwe merkontwikkeling ook wel heel erg meer gerelateerd in de toekomst aan retailers die iets adapteren en zeggen van ik ga daar iets groots van maken. Ja, Maar dan moet je ook wel weer groot genoeg zijn. Vaak. Ja, precies. Ja. Nou, het is superleuk. Ik vond het echt een fantastisch leuk gesprek. Ben ik jou iets vergeten te vragen, wat je nog heel graag Nee, je wilde nog kwijt... een naam weten waarbij... Ja, aan wie zou jij het stokje over willen dragen? Wie zou ik nou moeten interviewen? Die een mooi verhaal heeft, ook over marketing en storytelling en dergelijke. Maar ook gewoon, wie zou ik moeten interviewen? Ik zat eerst te denken aan... laat ik maar gewoon dan Sikko noemen. Sikko Beerda heet hij. Hij had een eigen marketingbureau in Amsterdam. Hij heeft mij geholpen. Maar hij werkt nu deeltijd voor de Sharing Group. Okay. Onder andere voor HEG Energy, HEGG. Ben ik inmiddels ook bij aangesloten. Dat is een flexibel energiecontract. Waarbij hun principe is dat we dingen delen in deze maatschappij. Ja. En daarin willen ze eigenlijk ook wel activistisch zijn. Maar eigenlijk is mijn vraag wel van, hij heeft tegen mij gezegd, je moet meer laten horen wie je bent. Ja. Hoe zit dat eigenlijk bij hun? Oh ja. Hè? Ik ken ze ook helemaal niet. En wie is dat dan? En wie doet dat dan? En hoe vertaal je dat dan naar concept? Dus het is een heel klein initiatief, maar ze hebben we ook, dan moet ik het goed zeggen, ze hebben ook Green Wheels. Zeg ik nog goed? Of is het... Nee, dat is een rebrand volgens mij. Ja. Maar goed, dat zijn, nu moet ik het wel goed zeggen, maakt niet uit, maar dat gaat ook over delen van auto's uiteindelijk. Hè? Dus van de sharing groups. En dat deden ze vroeger al met domeinnamen. Dus ze zijn heel erg van het delen. En dat is uiteindelijk wel een van de grondbeginselen om een duurzamere wereld te krijgen. Ja, precies. Niet en vanuit dat concept zijn zij nu veel meer concepten met name in de technologie aan het ontwikkelen. Tof. En dat is heel interessant, maar de vraag is vervolgens, hoe ga je mensen daarin meenemen? Hoe ga je ze naar jou toetrekken? En hoe zorg je ervoor dat wat jij ontwikkeld hebt, morgen niet heel snel gekopieerd is door de grote energiereuzen?
Ja, exact. En dat je die community of die mensen aan jou gaat binden, omdat jij anders bent dan die grote Ja, energiereuzen. Maar dan ja, komen we weer op de parallel die ik natuurlijk ook heb. ja, Dit vind ik interessant. Ja. ja. Sikko, ik ga je bellen. Oké, ik geef het nummer straks. Ja, Ja, ik vind het echt een fantastisch leuk gesprek. Dankjewel. graag gedaan, En Melanie. ik ga voor paars kiezen. En ik hoop alle mensen die dit zien, dat jullie ook voor paars kiezen. Ja. In het kaasschap Ja. en de Frieske. Echt, het is heerlijk. Oké, hey, dankjewel Melanie. Goed dat het ook bij jou heel goed smaakt. Oké, doeg hè. Doeg! Doeg. Echt superleuk. Ja, hoe lang moet het duren?